Merhaba oksijenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Oksijen veren sanatçıları ilgiyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü sanatçımızın ismi Ton Duivenvoorde. Ton 1993 yılında sanatçı olmaya karar vermiş. Araştırmacı ruhuna sahip olduğunu düşünerek bu kararı almış. Sanatçı başkalarının işine yaramadığı için attıkları atıkları eserlerinde kullanıyor. Kendi deyimiyle sanatın yürekten anlamak için bakmak, dinlemek, görmek ve ancak dokunursanız onu görebilir, duyabilir ve hissedebilirsiniz diye düşünüyor. Kendisi aynı zamanda çalışmalarını hesap kullanarak oluşturuyor. Bu tip çalışmalar günümüzde yapay zeka ile de yapılıyor. Biz de Oksijen grubu olarak merak ettik. Ton'a bu gitgide oluşan yapay zeka sanatı nasıl olumsuz etkileyeceğini sorduk. Ton, kan het artificiële intelligentie het creatieve brein van het menselijk lichaam overbodig maken? Ik denk, dat is al gebeurd waarschijnlijk, je kan een computer leren schaken. Ja, klopt. Ik zie een computer nog niet een schaakspel bedenken. Ja. Maar wat een computer naar mijn idee niet kan, en dat is een belangrijk kenmerk van kunst wat mij betreft, dat is spelen. Klopt dat, Ton, dat in jouw werken zeg maar, dat er ook veel berekeningen worden gedaan? Dat kan ik niet laten. Dat is gewoon een vorm van voorbereiding die je niet altijd terugziet in het werk. Maar het helpt wel om het idee tastbaar te maken, zou ik maar zeggen. Dat is gewoon, en het is iets wat ik redelijk kan. Niet verschrikkelijk wetenschappelijk of iets dergelijks. Ik gebruik gewoon middelbare schoolalgebra. Dat zijn merkwaardige producten. A kwadraat plus B kwadraat is C kwadraat. En daar kun je heel veel mee. De stelling van Archimedes is er ook zo een. Dus best handig. En daar kun je elke ruimtelijke vorm mee beschrijven. Dit is een kunstwerk wat door mij gemaakt is, waarvan ik denk, ik wil nog zien dat een robot met 24 van deze acryl stangen, want zo heb ik ze gekregen, als een stapeltje. Met hier en daar een gaatje erin, het heeft ergens anders voor gediend. Het is me aangereikt met het idee van, Ton, daar kan jij wel wat mee. Nou, Ton heeft op zijn hoofd gekrapt, heel vaak, en nagedacht van, wat moet ik daar nou mee? Heeft geprobeerd er een brug van te bouwen, dat is mooi mislukt. Kwam toen op het idee, en dat moet ik nog zien, dat een computer dat zelf verzint. Ik kan er een soort Eiffeltoren van bouwen. Nou ben ik iemand die graag zelf iets wil kunnen. Dus een Eiffeltoren, deze wordt dan uiteindelijk 6 meter hoog, wil ik dan graag zo doen dat ik dat eigenlijk in mijn eentje kan. Dan ga je schetsen en rekenen, want je wil een mooie lijn hebben. Dus dat gaat bij mij dan ook in een Excel-programma. En je komt tot dit, wat uitgeklapt een 6 meter hoge toren oplevert. Ik zie het een robot niet nadoen. Ton, ik weet dat je bepaalde ideeën hebt over kunst. Zou jij met ons willen delen wat kunst met een grote K of kleine K voor jou betekent? Dat is een vraag waar al eeuwen mensen zich over hebben gebogen. Nog nooit heeft iemand een definitief antwoord kunnen geven. Het enige wat je kunt doen is om het begrip heen wandelen en af en toe een facet belichten. Nou, wat ik net deed, het facet spel, vind ik zelf heel belangrijk. Dan komen we op een ander belangrijk aspect van kunst, namelijk verwondering. Ja. Iets opmerken, omdat je ervoor bevattelijk bent op dat moment, omdat je leef bent, en je dan een vraag stellen van, hé, hoe zit dit in elkaar? Wat is het? En vervolgens blijkt dat je kunt beschikken over de macht om dat zelf te definiëren. Hoewel dit in boeken al lang is uitgedokterd, dus dat hoef je niet zelf te bedenken, kun je ook met zo'n kubus in de hand zelf bedenken van, hé, als ik allemaal diagonalen over de vierkanten trek, krijg ik een nieuwe vorm. En in dit geval heet dat dan een viervlak of tetraeder. Zet ik een punt op alle vlakken en verbind ik die punten met elkaar, dan krijg ik weet niet of dit goed zichtbaar is, maar in de kubus een achtvlak. Het is maar een tweede poging van iets wat ik eerder gemaakt heb. En waarvan ik dacht van, dat moet lichter en daardoor ook wat sierlijker kunnen. Bovendien was de vorige versie helemaal kant-en-klaar opgebouwd en toen pas opgericht. En dit is een versie die uit allemaal bijna gelijke delen bestaat.
en die je gewoon aan elkaar kunt maken, waardoor er een hele lange sliert ontstaat, die dan uiteindelijk uitmondt in een vorm die als model er zo uitziet. En hoe moet ik dat nou eigenlijk zien, hè? De berekening die je hierin hebt gedaan, wat bereken je dan bij zoiets? Het begin. Het begin is gewoon een schets. Die pak ik even. Evet, şu anda Ton Duivenvoorde gitti. Bize anlatacak nasıl bir hesap yapmış bu çalışması için. Az sonra da onu gösterecek. Dit zijn al meerdere variaties, maar één daarvan kies ik dan. En dat is gewoon, in principe is dit de vorm van een ellips. Die lijn, die zet ik dan in Excel. En dat levert een tabel op waarin staat hoe lang deze stokjes moeten zijn om tot deze vorm te komen. Ja, Ton, ik zie hier allemaal werken van jou. Ja, ze lijken wel veel op elkaar, maar ook weer niet. Wat kun je ons hierover vertellen? Nou heb ik ook een poosje scheikunde op mijn lesprogramma gehad. Ik ben laboratoriumassistent geweest. Ik heb een paar jaar op de Technische Hogeschool Twente. Dus vandaar ook de techniek in jouw werk. En dan weet je een beetje hoe koolstofatomen zich gedragen, dat ze zich aan elkaar kunnen rijgen tot een hele lange slinger. En dan heb je dus de neiging om een verbinding die misschien helemaal niet bestaat, zelf maar te fantaseren. Bijvoorbeeld allemaal koolstofatomen aan elkaar die een opgerolde slang vormen. Heeft wel een beetje iets weg van een DNA-molecuul. Ja, precies. Ook die verstrengeling in dat Nou, beeld. dan wil je daar toch iets nieuws mee scheppen, zeg maar. Je basis is dus scheikunde. Op dat moment krijg je een idee, koolstofatoom, en vervolgens ga je aan de slag. Ja, wat is er mogelijk met, want nu zijn het gewoon technische vormpjes klaar. En die kun je makkelijk bouwen. Dat had ik al eerder ontdekt, dat je met fietswielen leuke vormpjes kunt bedenken. En een van de vormpjes die je kunt bedenken is natuurlijk gewoon zo'n viervlak waar je 4 fietswielen voor nodig hebt en dan heb je er een. Als je dan ook nog, omdat dat interessant is, eens een keer een boekje hebt gelezen over Escher, weet je dat dit een van de dingen is die hij op allerlei manieren getekend heeft. En dat is een ontzettend leuke vorm, omdat er geen begin en eind zit aan die slang. Oh ja. Je stoot gewoon zeg maar een knoop in een veter waarvan je de uiteinden van de veter aan elkaar plakt. En hoe dat zo gekomen is, dat kan ik zelf ook niet reconstrueren, maar want waar komt een idee vandaan? Maar het idee was er op een gegeven moment van, hé, zou ik dit ook, als ik er een slang van kan maken, kan ik dan dit ook maken met 4 vlakken, opgebouwd uit fietswielen. Als je een slang kunt maken, kun je dan ook de knoop erin leggen. En dat is uiteindelijk gelukt. In feite is dat dezelfde vorm, opgebouwd uit tetraeders. Een meer opengewerkt idee, en dit zijn dus gewoon, dit is opgebouwd van molecuulmodellen van koolstofatomen, waarbij je kunt zien dat diezelfde gang erin zit, van de ene gaat over in de andere en uiteindelijk kom je weer op het beginpunt terug. Nou, je kunt dus met fietswielen heel veel. Er zijn nog veel andere varianten mogelijk. Wat ik ook gedaan heb is met fietswielen allerlei vormen in 4 bollen stoppen, zodat alle platonische lichamen, zoals die dingen heten, erin zitten. Maar als ik ergens vanaf het begin bang voor was, is van, oh god, als ik maar niet de wielenkunstenaar word. Want ik vind het juist verschrikkelijk om gebonden te zijn aan maar één ding of één vorm. En gelukkig kun je het beeld van Escher ook gebruiken om een standaard te maken waar een klimplant in kan groeien, waar in feite de vorm, de knoop van Escher in terugkomt. Of de knoop van Ton. Nou, Ton zit wel eens in de knoop en daarom heeft hij deze knoop ook de war genoemd, omdat hij wel eens in de war is. En daar is dan weer lastig uit te komen. Maar nogmaals, alleen maar wielen, dat vond ik toch te simpel. Dus er zijn ook andere benaderingen mogelijk van veel vlakken, zoals de wat verdraaide
kubusvorm eigenlijk. En hij heet dan ook stompe kubus in het Nederlands. In het Engels zijn daar nog mooiere woorden voor. Dat is gewoon leuk. Daar word jij blij van. Met de vraag van, staan die stangetjes die hierin zitten nou inderdaad loodrecht op elkaar? Nou, om de beperking van mijn wiskunde aan te geven, ik ging ervan uit dat dat zo was. Met mijn wiskunde dacht ik van, kom toch echt dicht in de buurt van 90 graden. Ik heb een keer een student van de Universiteit Twente gevraagd van, hoe zit het nou precies? En toen bleek dat in het vierde cijfer achter de komma de hoek net niet 90 graden is. Een andere manier om los te komen van fietswielen is, gebruik ander materiaal. Dus toen er op een gegeven moment een tuin van iemand een kunstwerk moest worden opgericht. In pratend met de eigenaar van de tuin kwam ik op het idee om met wilge takken van 1,5 meter een bouwsel als dit te maken. Nou, dit is ongeveer de romp en je kunt daar een heel rijtje van maken. Dan krijg je een soort beetje kathedraalachtige vorm. Want dit is in feite één element waarvan ik er meer naast elkaar kan zetten. Dit zijn dan 4 elementen. En als je die 4 elementen op zich ook weer herhaalt, krijg je dus een hele gang. En als je dit als een gang voorstelt, denk je onmiddellijk aan de, hoe heet onze basiliek eigenlijk? Lambertus. De Lambertus. Ja. Ja, die heeft ook zo'n soort vorm. Alleen is de vorm hier opengelaten en niet opgevuld. Mijn uitgangspunt is, laat ik je dit zien. Het is alleen maar het model. Het is het grafmonument van mijn moeders graf geworden. Mijn moeder was een zeer zorgzame vrouw, waar je over de dingen des levens niet al te moeilijk kon praten. Want dan kwam ze onmiddellijk met soep of koffie aandragen om te zorgen dat ze het ook allemaal bij kon beden. Ik herinner me nog dat ik dit model op tafel had staan in huis. Dat mijn kleindochter toen 7 jaar oud binnenkwam en aan Leni vroeg van, wat is dat? En Leni zei van, wat vind jij? Toen ik het hoorde wat ze gezegd had, heeft mijn hart een poosje stilgestaan, omdat ik wist, het is goed. Wat zei ze? Dat is een moeder die haar kindje vasthoudt. Prachtig, ja. Maar is dit op de grafsteen of wat moet ik me bij voorstellen? Het is een ongeveer 50 centimeter grote bolvormige geheel geworden van graniet, een beetje aardekleur, run erin en wat spikkels blauw glas. Met de binnenkant die hier weer uit veel vlakken bestaat van roestvast staal. Waar dus een 7 centimeter dikke granieten laag omheen zit. Met op 8 van de vlakken de namen van haar kinderen. Corrie, Ton, Hans, Kees, Harry, Mirjam, Martin, Ruud. Heb je ook reacties van anderen hierop gekregen? Mensen die het gezien hebben, vinden het een mooi werk. Nou ja, de familie was sowieso buitengewoon tevreden over mijn werk. Ja, het spreekt mensen aan, is mij gebleken. Alleen van het kerkhof mocht alleen maar een stenen plaat van deze grootte. En dit is dan een afdruk van de steen van mijn vader, die al veel eerder overleden was. En wat een leuke combinatie was, is dat de steen van mijn vader is het voetstuk van het monument van mijn moeder geworden. Ja, heel ontroerend vind ik wel eigenlijk. Na mijn moeder, een paar jaar later, overleed ook mijn zuster aan een vorm van kanker. En wat hier voor mij ook erg bijzonder en een goede herinnering is dat ik haar, voordat ze overleed, dit model nog heb kunnen laten zien. En haar goedkeuring heb gekregen om die ongeveer 2,5 keer zo groot te maken met nog een verbetering erin. En je ziet wel een bepaalde stijlkenmerken van jou natuurlijk in beide beelden. De vormgeving die je gebruikt. Als ik soortgelijke beeld zou zien, ergens op het kerkhof, dan zou ik zeggen, dit is Ton. Het is duidelijk dat de cirkel en de ellips en eventueel nog weer een veelvlak voor mij een soort houvast vormen in de vormgeving. En als we toch in de grafmonumenten zitten, ik heb een aantal kennissen van mij een plezier kunnen doen met dit eenvoudige kunstwerkje. Iets beter uitgevoerd als dit, waar de tekst bij staat van in jouw licht schijn ik weer. Alsof de overledene naar de nabestaanden zegt van als je aan mij denkt, ben ik er gewoon nog.